Wat als robots en kunstmatige intelligentie een huwelijk aangaan? Dat klinkt als science fiction, maar dat wordt steeds meer science faction. Oftewel, de toekomst die is er al en er wordt miljarden in geïnvesteerd. Zo presenteerde chipmaker Nvidia gisteren nog een speciale chiplijn voor robots. About the same size. En als we dan meteen de volgende stappen doorzetten, kunnen slimme robots in de toekomst dan gaan bijdragen aan het oplossen van het personeelstekort, aan problemen met het inhuren van arbeidsmigranten. Typisch vragen voor onze huiseconoom Matthijs Bouwman. En die is hier in levende lijve. Goedenavond. Hallo. Hoe bijzonder was deze presentatie van toch een van de grootste bedrijven ter wereld nou gisteren? Ja, ik vond het wel bijzonder. Vooral dat die robots ten tonele verschenen. Wel een beetje van die science fiction robots die niet meteen een praktische toepassing hebben. Maar wel interessant, want we kennen Nvidia van zijn chips en vooral van het maken van plaatjes, van filmpjes, van teksten. Maar die kunstmatige intelligentie is ook in de echte wereld toepasbaar. En dat hebben ze nu ook door. En ze kwamen inderdaad met zo'n lijn om slimme robots mogelijk te maken. Ja, en dus koppelen wij dat meteen aan de inzetbaarheid daarvan in de praktijk. Niet in de laatste plaats, omdat jij hier vaak hebt gezeten en dan met ons praat over personeelstekort. Maar ook over de moeite die veel mensen, veel politici hebben om dat personeelstekort met migratie op te lossen. Ja. En dat is eigenlijk nog steeds zo. Ja, dat is nog steeds zo. Ik heb toch die cijfers er maar weer even bijgepakt om te laten zien hoe urgent dat is. Hier even de voorspelling voor de Nederlandse beroepsbevolking. Dus mensen tussen de 20 en de 65 tot aan 2050. Dan zie je, de verwachting is een hele lichte groei. Dat geeft al problemen genoeg door de vergrijzing. Maar als je de migranten weglaat, dan hebben we krimp in die decennia. Als je ook nog eens de kinderen van die migranten weglaat, dan gaat het zelfs om een krimp van de mogelijke mensen die kunnen werken van 12%. En dat is eigenlijk niet op te vangen. Dus het is best moeilijk om voor te stellen dat we gaan vergrijzen en toch de deur dicht houden voor arbeidsmigranten. Ja, want het is niet zo dat je meer kan maken of gelijke aantallen dingen kan maken met minder mensen. Nou, in principe wel natuurlijk. Dat is eigenlijk een beetje de toverstaf van de economie. Productiviteitsstijging. Dus dat je meer maakt per gewerkt uur. Ja, daar waren we vroeger goed in. Hier heb ik even een grafiekje gemaakt met de ontwikkeling van de productiviteit de afgelopen decennia. Wat er nou per jaar veranderde. Ja, in de jaren 70 hadden we 4% productiviteitsgroei. Dus maakten we 4% slimmer eigenlijk onze economie per jaar. En dat is langzamerhand gedaald. Ja, het is eigenlijk heel duidelijk. Nu naar een 0,5% wat er per jaar bij komt aan productiviteit. Juist op het moment dat we denken, technologie verandert anders, robots komen eraan en we hebben geen mensen meer. Ja, dan laat de economie ons eigenlijk in de steek, want de productiviteit stijgt niet meer. Ja, misschien ook wel omdat er een fysieke grens zit aan wat mensen kunnen of willen doen. Ja. Maar hoe dan ook, enter robots. En helemaal als ze slim worden. Deze robot kan onkruid herkennen en kan dat eruit trekken. Vandaag gaan we testen of de techniek die we erin gestopt hebben, of die werkt op uien. Deze robot herkent onkruid. Ja, hij herkent dat door een 3D-foto van te maken. En met AI, kunstmatige intelligentie, die herkent het gewas en het onkruid, haalt het uit elkaar en zegt tegen de arm erachter van dat moet je eruit trekken en dat moet je laten staan. Deze robot is een zogeheten cobot. Die kan je zo kopen in de winkel. Wat dit een slimme robot maakt, is het feit dat hij zich dus heel erg goed kan aanpassen aan allerlei situaties. En dat hij kan leren om te gaan met al deze verschillen. En de meeste oude robots, die kunnen dat niet. Die kunnen alleen maar gewoon, die moet je van tevoren inprogrammeren. En die gaat dan zo één beweging en één beweging weer terug. En je hebt dus AI nodig om dit soort robots zich anders te laten gedragen. De grootste uitdaging voor robots is dat ze niet zo goed kunnen omgaan met variabiliteit. Nou, dat kunnen wij wel heel goed. En als dingen telkens een beetje anders zijn, voor ons niet erg. Voor robots is het heel erg. En AI kan helpen om robots te leren omgaan met variabiliteit. Zodat ze iets robuuster zijn tegen dingen die net even anders zijn. Wat bent u nu aan het doen? Ik ben aan het kijken of de robot de gewaslijn goed blijft volgen en in het spoor blijft. Dat hij dat automatisch blijft doen. Dus zoals je ziet, gaat het heel goed. Er wordt al ingezet bij wortels bijvoorbeeld. Ja. Maar wat maakt het dan anders bij uien? Uien zijn gewoon een andere soort plantjes. En dat maakt dat hij dat even moet herkennen en dat hij daarop moet leren rijden.
Want anders trekt hij gewoon uien eruit. Ja, in principe wel. Dat is niet de bedoeling. Maar dat zou kunnen. Dus als we het niet goed doen, als we het niet goed testen, dan groeit er heel veel onkruid en heel weinig uitjes. Dag Hein. Is dat onkruidwieren veel werk? Ja, onkruid is altijd een uitdaging. Dat blijft gewoon omdat we een biologisch bedrijf hebben. Kunnen we er niks chemisch tegen doen. Dus moeten we alles of met handen of met de machine. Want je mag geen pesticiden gebruiken. Helemaal niks. Er zit best wel een hoop arbeid in. Het perceel wat je hier ziet, daar zullen ongeveer 7, 8 mensen op hun buik liggend een week lang onkruid moeten wieden. En dat 3 keer. Nou, dan weet je wat je kunt besparen. Er is bijna geen Nederlander die dit werk wil doen. En dus wordt het gedaan door arbeidsmigranten. Ook in de schoonmaakbranche is de arbeidsmarkt historisch krap. De vraag is, zijn deze slimme robots een oplossing voor het personeelstekort? Kerkhof ligt vol met gesneuvelde prototypes, zeg ik wel eens. Dus we creëren met z'n allen heel veel concepten of ideeën. Maar dat goed te laten aansluiten bij de echte behoeften op de werkvloer... en de echte behoeften in de organisaties en de echte behoeften in de maatschappij... is zo simpel nog niet. Wat mij betreft moet de belofte van robotica zijn... niet dat ze personeelstekorten oplossen door taakjes handiger te doen... maar dat ze werk aantrekkelijker maken. Is de test geslaagd? Ja, de test is zeker goed geslaagd. We hebben van alles geleerd wat we wisten en wat we bevestigd hebben gekregen. Maar we hebben ook heel veel dingen gezien die we nog moeten verbeteren, waar we nog wat moeten sleutelen. Dus dat is het ontwikkelen. Ik denk dat u achter uw robot aan moet. Anders gaat hij er vandoor. Als Verstappen is er niks bij. Ja, als je hem zo ziet rijden en dan even doordenkt... dan duurt het nog even voordat hier een huiseconoomrobot zit, hoor. Ja, het gaat allemaal nog niet zo hard. Het is echt precisielandbouw, hè. Dat hoort ook een beetje langzaam te gaan. Maar het is toch wel heel knap, die combinatie van een beetje zintuigen... Hè, een beetje kunnen kijken en dat ook kunnen interpreteren... en dan die mechanische robot die er eigenlijk al wat langer is. Ja, die combinatie zou toch wel een winnende kunnen zijn. Ja, en dat is waar AI om de hoek komt kijken. Ja. Maar is dat dan ook iets wat uiteindelijk ons personeelstekort gaat oplossen? Dit? Nee, ik vond het goed dat het in de reportage werd gezegd. Dit is een onderdeeltje ervan. En het helpt mensen om een deel van hun werk niet meer nodig te maken. En Nederland heeft wat in te halen. Hè. Een lijstje met het aantal robots in onze industrie per 10.000 werknemers. Dus 1 robot per 10.000 werknemers. Nee, wij hebben er dan 209 per 10.000 werknemers. Doen we leuk mee. Maar kijk eens even, andere landen schieten. We staan onder België. Nou ja, België heeft wat meer autofabrieken... waar natuurlijk heel veel robots zijn. Kijk, de oude robot, die nog niet slim was... die is vooral goed in grote maakindustrie... in de massaproductie, aan de lopende band. Ja, daar zijn we in Nederland, hebben we daar niet zoveel meer van. En het idee is wel dat juist de Nederlandse industrie... en de Nederlandse economie een slimme robot nodig heeft. Dus dat wij juist hiervan heel veel kunnen profiteren. Maar dan nog steeds staat er het personeelstekort, maar het lost het misschien wel een klein beetje op. Nou, de eerste stapjes hebben we gezien vanavond. Ja. Matthijs, dankjewel.